Me enjoy me life. Sa me go suku aan wan cinema if me na stare for me kino. Me enjoy me life. Altijd me journey but we here so lang anya fende me masi don't enjoy me life. Yeah, and this ya bad man stilo yeah. Bad man stilo yeah. Enjoy me life. Yes, muton gram pon tu muton kilo. Or she bad man stilo. Yeah, bad man busy ya babu. Faka kijkers, mijn naam is Alessandro. Welkom bij een nieuwe episode. En vandaag zijn we in Sipaliwini, bij een van de mooiste plaatsen in Suriname, in my opinion natuurlijk. De plaats heet Folo'S Place en deze plaats heeft een van de mooiste sulas. Echt een van de mooiste sulas, Folo. Laat me even ergens gaan waar jullie me duidelijk kunnen horen. Want die sula is luid. Als sula wilt man. Mami lobeng. Dus even een quick history van deze plaats. Hoe heb ik deze plaats ontdekt? Ik kan dus exacte dag niet meer herinneren, maar het was ergens in, als ik het goed heb, 2015 of 16. Een groep vrienden en ik, we waren gaan hengelen op het Stuwmeer. En die bootsman, Folo, die bootsman vroeg ons van hey, Togba uku, una wango kora skim, wat me ap wan parisi darape, pemetang, u kan kon swing if u wani. En ja, wij die van sulas, ulop swing, ulopa outdoors, zo waren akkoord gegaan. Die heeft ons naar hier gebracht. En om eerlijk te zijn, ik had niet verwacht dat het zo mooi zou zijn hoor. En ik had ook niet verwacht dat ik kom hier jaarlijks, tenminste 1 of 2 keer hoor. Ja, tenminste een keer in een jaar ben ik hier zo. De plaats is heel erg makkelijk te bereiken hoor. Je hoeft geen off-road auto te hebben. Ik ben met mijn fiets gekomen uit Telegjaso. En ik denk dat het ongeveer 3,5 uur is rijden vanuit Paramaribo. Als jullie ooit naar Bakaboto zijn geweest, het is in dezelfde weg. Je moet gewoon verderop rijden tot die steiger. En dan gaat die bootsman je vandaar pakken. Oh ja, van daaruit halen. Sorry. Apart is heel wakker. Als jullie ooit op vakantie hier willen komen, vooral in de droge tijd. In de vakantie kunnen jullie naar hier komen. Maken jullie een afspraak met Folo. Ik zet zijn gegevens in de description. En nu even in beeld. Maak contact met hem, hij is te bereiken op Facebook. Bel hem gewoon, tegen hem dat ik wil een weekendje daar komen met mijn gezin of met mijn team of met mijn collega's. En dan gegarandeerd hoor, 100% zeker dat jullie een heel good time gaan hebben hier zo bij Folo. Oh ja, ik ben vergeten te melden dat wanneer je hier komt, dat het echt camping-style is. Hè? Er is geen stroom, er zijn wel 2 frames. Ik zou het geen hut noemen, ik noem ze gewoon frames. En je kan je tapolin gebruiken als dak, basically. Zodat je niet nat wordt wanneer het toevallig regent, snap je toch? Maar verder is deze plaats echt milobing. Ik ga nu naar mijn kamp. En we gaan die saus van Rico Astrando proberen. Gelukkig even wakker. Ay, opa, Alek, jawa doe een review ook bij hè? Wie denk je, wil let barbecue set? Maar vind dat wel. Weer eigenlijk. Deze is die heat stroke ingrediënt. 5 maal paper level, I think. Kook is het. 3. Ik heb maar even. 3, 2, 1. Boom. Die saus is lekker. Om even let. Die saus is lekker en
is mooi pittig. Als je zo zin in wat toilet. Nu gaan we de jalapeno proeven. Deze heeft wel. Zijn er 2 of 3? Like 2. Level 2 peper. Zolang aan mij hikken. Contact. Amabo. Nevo. Yes. Dan maak je wel een sandwich. 3, 2. Deze heeft veel meer smaak, in my opinion. Maar werkelijk, het is niet zo pittig als deze. Dus voor de mensen die pittigheid willen, zou ik je aanraden om deze aan te schaffen. En if you look gewoon smaak, dus wat sanity, jalapeno. Deze sausjes zijn te verkrijgen. Wat is dat peper? Bij Tulp en Linda, no? Ja, Tulp en Linda supermarket. Prijs is wel redelijk. Wat voor man? Lekker. Looking nice. Room service if I like, I order twice. Hibachi got the gravy on the rice. Rolling in Mexico like a paradise. Out here living with no cares in the world. Take a swim at the beach with my girl. Man, these views are stunting. In a private pool, I can hear the birds humming. Fancy living out of sight. Champagne over ice. All day, all night, yeah. We are